Goedemorgen. Na enige oponthoud gaan we van start met de keuring hier bij Stal Sipma. We hebben vandaag hier 19 paarden te keuren. 14 veulenboekmerries, 3 stamboekmerries voor graadverhoging en 2 veulenboekhengsten. Very warm welcome also to the viewers from abroad. At the location inspection at Stal Sipma in Rottum. Today we have 19 horses to judge, 14 volboekmares, 3 studboekmares and 2 volboek stallions. We start with number 1.
De uitslag van nummer 1. Mary heeft een schofthoogte van 1,61 meter. Een 14-jarige Mary met voldoende rasuitstraling wel iets naar voren gebouwd. Mary kan ook in de voorbeenlengte wat meer lengte tonen. Hals heeft voldoende lengte, kan iets verticaler gesteld zijn. Mary is toch wat gezonken in de bovenlijn. Heeft een vrij hellend kruis met toch wel voldoende lengte. Mary heeft droog beenwerk, kwalitatief goed beenwerk met royale hoeven. In de stap heeft Mary een goede takt laten zien. Ook voldoende ruim, zou iets actiever kunnen doorstappen. In draf draafde Mary op de voorhand, zou ook in draf meer regelmaat moeten laten zien. We nemen deze Mary vandaag op in het stamboek zonder premie. The result of number 14-year-old mare. Height and width is 161. Mare with sufficient racial type. Can have more length in her forelegs. Her top line is not so strong. She has a very sloping croup. The legwork is clean. She has good hooves. The walk is regular, and she can show a little more bending in the hock. In the trot, she can show more regularity. Today we take this mare in the stud book without a premium.
De uitslagen van nummer 2, een merrie met een schofthoogte van 1,64 meter. Een merrie met heel veel rasuitstraling. Ook een edel hoofd, heel veel behang. Is in de hoofd-halsaansluiting iets zwaar, heeft wel een lange hals. Is sterk in de bovenlijn, heeft heel veel lengte ook in het kruis. Beenwerk is van goede kwaliteit met goede hoeven. In de stap is hij toch iets gehaast, zou daarbij iets de pas meer moeten afmaken. Is in zijn bewegingsafloop voor correct. In draf waardeert deze merrie zich op. Heeft een opwaartse draf met heel veel buiging in het achterbeen. Ik zou het voorbeen iets meer weg kunnen zetten, maar toont veel kracht in de draf. Deze merrie neemt vandaag op in het stamboek en ster met een tweede premie. The result of number 2, Height at Withers is 164. A mare with a lot of racial type, noble in the head, a lot of manes. The head-neck connection is a little heavy. She has a good long neck, strong top line and good length in her croup. The legwork is clean, the hooves are good. In the walk she is regular, but she can show a little more length in her strides. In trot she has a good uphill posture with a good bending in the hocks. This mare is taken in the stud book and declared star with a second premium.
uitslag van nummer 3. Mary heeft een schofthoogte van 1,63 meter. Mary met voldoende ras die iets gerekt is in de bouw, is edel in zijn hoofd. Heeft ook een voldoende lengte in de hals die toch... Die ook voldoende verticaal gesteld heeft. Mary heeft een mooie voorbeenlengte. Mary is week in de bovenlijn, met name op het lendengedeelte willen we graag beter aangesloten zien. Ook het kruis is kort, zou meer lengte moeten hebben. Beenwerk is verder van voldoende kwaliteit. Ook correct gesteld verder in het achterbeen. In de stap laat hij voldoende ruimte zien, maar zou iets actiever door kunnen stappen. In de bewegingsafloop voor is hij erg toontredend. In de draf zouden we toch graag meer oprichting zien, ook meer ruggebruik. Mary heeft voldoende buiging in het achterbeen, maakt ook voldoende ruimte in draf. We nemen deze Mary vandaag op in het stamboek zonder premie. The result of number 3, height at withers is 163, mare with a sufficient racial type, a noble head, a long neck, also a very vertical neck, has a good length in his forelegs. In the top lines he can be stronger, especially the loins are very weak. She's very short in her croup. The legwork is sufficient clean. In walk, she shows sufficient long strides, but she can bend a little more in her hocks. In front, she is toeing in. In the trot, she can trot more uphill and use more her top line in the trot. But she has sufficient power in her trot. We take this mare in the stud book without a premium.
De uitslagen van nummer 4. Deze merrie heeft een schofthoogte van 1,63 meter. Een merrie die iets vroeg rijp aandoet, die ook iets langgelijnder in de bouw kan. Wel een merrie met een voldoende rasuitstraling. Zouden graag iets meer lengte in de hals zien, mist ook iets de neklengte. Wel een merrie met een sterke bovenlijn, maar met sterke lenden ook een voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Hij heeft ook royale hoeven, is iets gehoekt in het achterbeen. De stap is ruim, voldoende actief en ook correct voor. In draf maakt deze merrie voldoende ruimte in de pas. Heeft ook een voldoende buiging verder in het achterbeen. Maar zou iets meer over de rug kunnen lopen. We nemen deze merrie vandaag op in het stamboek met een derde premie. The result of number 4. Height at withers is 163. A mare with a sufficient racial type. The head-neck connection is a little heavy. She can show more length in her neck. She has a very strong top line, especially on the loins. She has a long croup. The legwork is clean. She's a little sickle-hocked in her hind leg. In the walk, she shows sufficient length in the strides, also a sufficient bending in her hock. In the trot, she shows sufficient power, but she can trot a little bit more uphill, and she can show a little bit more use of her top line. Today we take this mare in the stud book with a third premium.
De uitslag van nummer 5, Mary met een schofthoogte van 1,68 meter. Een langgelijnde Mary die in zijn bouw iets opwaartser kan, wel met een voldoende voorbeenlengte. Mary zou in het hoofd edeler kunnen. Heeft voldoende halslengte, is vrij strak in de bovenlijn, met name op het lendengedeelte. Zouden hem in het kruisen liever iets minder hellend zien. Het beenwerk is voldoende van kwaliteit. Is wel gehoekt in het achterbeen. Ook vrij stijl gekoot, zowel in het voor- als in het achterbeen. In stap zien we een Mary die met voldoende lengte in de pas stapt. Die ook voldoende buiging heeft in het achterbeen, maar in stap iets meer door het lichaam kan stappen. Is in de bewegingsafloop voor correct. De draf zien we hetzelfde als in de stap. Ook in de draf zouden we graag iets meer lichaamsgebruik willen zien. Zouden ook graag zien dat het voorbeen wat ruimer weggezet wordt. Mary heeft wel voldoende ruimte in de pas. Ook een goede buiging in het achterbeen. Deze Mary wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. The result of number 5. Height at Withers is 168. A long-lined mare with a good length in her forelegs. Her head can be nobler. She has a very strong top line, especially on the loins. Also, the croup is very sloping. The legwork is of a good quality, but she's a little sickle-hocked in her hind leg. In the walk, she shows sufficient length of stride, but she can show more use of her top line. In the walk, she can show more suppleness. Also, she has a good bending in the hock. Also, a good long strides. We accept this mare in the stud book with a third premium.
Nummer 6 heeft een schofthoogte van 1,68 meter. Mary met voldoende rasuitstraling en edel hoofd. Mary is iets naar voren gebouwd, zou ook in de bouw iets opwaartser kunnen zijn. Mary met voldoende lengte in de hals, maar wel een wat horizontaal gestelde hals. Mary is heel sterk in de bovenlijn, met name op het lendengedeelte. En dat speelt hem ook wel wat parten in de stap en in de draf. Mary heeft een hellend kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Is iets weekgekoten in het voorbeen. Is ook iets onderstandig in het voorbeen. In stap laat deze Mary voldoende ruimte zien. Maar mist er nu en dan de takt. Zou takmatiger en krachtiger mogen doorstappen. In de draf draaft deze Mary erg op de voorhand. Zou het achterbeen actiever en directer onder de massa moeten brengen. Zou ook in draf meer ruggebruik moeten tonen. We nemen deze Mary vandaag op in het stamboek zonder premie. The result of number 6, height and width is 168. Mare with sufficient racial type. She's a little bit downhill built. She has sufficient length in her neck. Her neck can be more vertical. She's very strong in her top line, especially on the loins. The croup is very sloping. The legwork is sufficient. In the walk, she can show more regularity and more activity in her hind leg. In a trot, she can trot more uphill and bring her hind leg more under her body and show more use of her top line. Today we accept this mare in the stud book without a premium. Thank you.
Nummer 7 heeft een schofthoogte van 1,66 meter. Een merrie die iets vroeg rijp aandoet, die ook sinds zijn bouw wel iets langgelijnder kan. Ook in de voorbeenlengte graag iets langer willen zien. Heeft wel een voldoende lengte in de hals, maar heeft een vrij zware hoofd-halsaansluiting, mist wat nek. In de bovenlijn zien we graag dat hij op het ruggedeelte iets sterker is. Op de lenden is hij goed aangesloten. Heeft voldoende lengte in het kruis, maar wel erg hellend in het kruis. In het beenwerk zien we toch liever iets meer kwaliteit. Is ook erg gehoekt in het achterbeen. In de stap laat hij een voldoende takt zien. Maar moet actiever in het achterbeen aantreden. Het voorbeen wordt voldoende ruim weggezet. In de bewegingsafloop is hij voor erg toontredend. In draf draaft deze merrie met een voldoende houding. Maar moet daarbij het achterbeen krachtiger onder de massa zetten. Ook meer lichaamsgebruik tonen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. The result of number 7, height at withers is 166. A sufficient youthful mare with a short foreleg. She has a sufficient racial type. A little bit heavy in her head neck connection. Misses the pull of the neck. In the back she can be stronger. The croup is sloping. She's very sickle hocked in her hind leg. The walk is sufficient, but she can show more power in the walk, especially in the bending of her hind leg. She's very much towing in her forelegs. The trot she has shows sufficient uphill trot, but she can show more power in her hind leg. We accept this mare in the stud book without a premium.
De uitslag van nummer 9. Mary heeft een schofthoogte van 1,63 meter. Een langgelijnde Mary met veel front die iets edeler in het hoofd kan. Een Mary waar een lange hals op zit die ook verticaal gesteld is. In de bovenlijn is de Mary toch iets gerekt. Zou ook iets sterker in het ruggedeelte kunnen. Een Mary met voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is hard en droog met royale hoeven. Is voor iets onderstandig. Is ook iets gehoekt in het achterbeen. Wel een Mary die mooi lang gekoot is. In de draf laat deze Mary een hele goede draf zien. Met een heel veel buiging in het achterbeen. Ook een goed lichaamsgebruik. Dat is heel positief. De stap daarentegen is de Mary toch iets ongelijk in de pas. Zou iets krachtiger ook in het achterbeen door kunnen treden. In de bewegingsafloop voor is hij toontredend. Deze Mary wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Voor een hogere waardering moet deze Mary toch taktmatiger doorstappen. The result of number 9, height at width is 163. A long-lined mare with a long neck, also a good vertical neck. She can be a little bit more noble in the head. The top line is weak, especially on the back. She has sufficient length in the croup. The legwork is clean. She has good hooves. She's a little sickle-hocked in her hind leg. She has very long pasterns. In the trot, she shows a good and powerful trot with good bending in the hocks. In the walk, she shows a little irregularity, and she's also toeing in the walk. We take this mare in the stud book with a third premium.
Uitslag van nummer 10. Mary heeft een schofthoogte van 1,62 meter. Mary met voldoende rasuitstraling, ook heel veel lengte in de hals. Mary met een goede gesloten bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, maar wel week gekoot in het voorbeen. Is iets gehoekt ook in het achterbeen. In draf, deze Mary draaft heel erg op de voorhand. Moet ook een ruimere pas maken, ook meer buiging in het achterbeen laten zien. Mary mist ook in de draf het lichaamsgebruik. Maar in stap is deze Mary op dit moment onregelmatig. Dus vanwege deze onregelmatigheid in de stap kunnen we haar vandaag niet opnemen in het stamboek. Result of number 10. A mare with height at withers is 162. Mare with sufficient racial type. Mare with a very long neck. Strong in the top line. Sufficient length in the croup. She's a good quality of the leg work. She's a little weak in the pasterns in the forelegs. In the trot, she can show more power, also more bending in the hock and more use of her top line. But today we cannot accept this mare in the stud book because of the irregularity in the walk.
De uitslag van nummer 11. Schofthoogte is 1,62 meter. Mary met voldoende rasuitstraling die iets edeler in het hoofd kan. Ook een wat zware hoofd-halsaansluiting heeft. Dus wel een hals met voldoende lengte, ook voldoende verticaal gesteld. Is ook voldoende gesloten in de bovenlijn met een goede lengte in het kruis. Beenwerk is voldoende droog met royale hoeven. Is voor iets onderstandig en in het achterbeen gehoekt. Op het moment dat hij een stap ontspant, laat hij een voldoende takt zien. Maar moet het achterbeen meer onder de massa zetten. Ook het voorbeen ruimer wegzetten. In draf moet deze merrie meer oprichting tonen in draf. Merrie draaft ook wat met een te hoog ritme. Zou ook meer gedragenheid in de draf kunnen tonen. Heeft wel voldoende ruimte in de draf. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. The result of number 11, height at withers is 162. Mare with a sufficient racial type. She's a little bit downhill built. Can have more expression in her head. Her head-neck connection is heavy. She has a long neck and a good vertical neck. She has a good top line. Also sufficient length in her croup. The hoofs are good. She's a little sickle-hocked in her hind leg. In the walk, when she relaxes, she has a sufficient regularity, but she can show more power in the walk. In the trot, she trots a little bit downhill, also with a high rhythm. She can show more use of her top line, but the trot is sufficient in length. This mare, we accept this mare in the studbook without a premium.
De uitslag van nummer 12. Schofthoogte van deze merrie is 1,61 meter. Een merrie die in zijn die voldoende rasuitstraling heeft, die in zijn bouw toch iets driedelig aandoet, ook iets langgelijnder en iets gerekter in zijn lijf kan. Heeft voldoende halslengte, maar mist iets nek. Heeft een goede bovenlijn. Is, het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Maar is, in de kootstand voor is deze merrie ongelijk. Heeft ook ongelijke hoeven voor. De stap is, is takmatig, ook met een ruime pas. Zou iets meer buiging in het achterbeen kunnen tonen. In draf maakt deze merrie wel houding. Zou iets meer over de rug kunnen tonen. Ook iets meer het achterbeen onder de massa kunnen brengen. Maar heeft wel een goede buiging in het achterbeen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Voor een hogere primering zouden we meer gelijkheid in het voorbeen willen zien. The result of number 12, height at withers is 161. Mare with a sufficient racial type. She can in her build be a little bit more long-lined. She misses the pull of the neck. She has sufficient length in her neck. Her top line is good. In the foreleg, she's not equal in her pastons, also not equal in her hooves. The walk is is regular with a sufficient length of stride. In the trot, she makes a good uphill body posture, but she can show more power in her hind leg. We accept this mare in the stud book with a third premium.
Thank you.
De uitslag van nummer 13, Mary met een schofthoogte van 1,65 meter. Een lang gelijnde Mary met met goede rasuitstraling, ook veel lengte in de hals. Heeft een goede gesloten bovenlijn. Heeft wel een iets hellend kruis, maar wel met voldoende lengte. Mary heeft veel kwaliteiten in het beenwerk, is droog, is wel iets gehoekt in het achterbeen. In draf moet deze Mary toch iets meer oprichting tonen. Heeft wel een goede buiging in het achterbeen. Maar moet in de totale presentatie in draf meer balans tonen. In stappen komt deze Mary op dit moment tekort. Heeft een korte stap en mist toch de regelmaten ook in de stap. We nemen deze Mary vandaag op in het stamboek met een derde premie. Voor een hogere primering moet de stap meer tact tonen. The result of number 13, height at withers is 165. A long-lined youthful mare with a long vertical neck. A good top line. She has a little bit of sloping croup, but with a lot of length. The legwork is clean. She's a little sickle-hocked in her hind leg. In the trot, she has sufficient power, also sufficient bending in the hocks, but she can show more balance. In the walk, she is short and she must show more regularity. Today, we take this mare in the stud book with a third premium.
Nummer 14, Mary met een schofthoogte van 1,65 meter. Mary met veel rasuitstraling, veel front, ook veel behang. Ze heeft een mooie lange verticale hals. Mary doet in de bouw wel wat vroeg rijp aan. Het is een vrij massale Mary. Is voldoende gesloten in de bovenlijn. In het kruis iets hellend. Het beenwerk is voldoende droog, maar de kogels zijn toch wel iets overvuld. Is iets gehoekt ook in het achterbeen. Heeft vrij platte verzenen ook. In stap laat hij een voldoende actieve stap zien. Zou iets ruimer in de pas kunnen. Wat hij wel heeft in zijn stap is dat hij links erg over koot loopt in stap. In draf laat hij voldoende ruimte zien. Zou wel iets directer met het achterbeen onder de massa kunnen komen. Vandaag nemen we deze Mary op in het stamboek zonder premie. The result of number 14, height at withers is 165. A mare with a very good racial type, a good long and vertical neck, lot of manes, a long neck, sufficient in the top line, sloping in the group. The quality of the leg work can show more quality. She's sickle hocked in her hind leg. In the walk, she shows sufficient activity, but she can show more length in her strides. In the trot, she shows sufficient power, but she can bring her hind leg more under her body. This mare we take in the stud book without a premium.
De uitslag van nummer 16. Mary heeft een schofthoogte van 1,68 meter. Een grote, ramige, langgelijnde merrie die in zijn bouw iets gerekt is. Wel een merrie met veel front, ook een mooie voorbeenlengte. Goed gesloten in de bovenlijn met voldoende lengte in het kruis. Mary heeft hard en droog beenwerk, heeft ook, is ook lang gekoot. Is vrij recht in het achterbeen. In stap is deze merrie kort en gehaast. Zou iets meer de pas af moeten maken. Is in zijn bewegingsafloop voor ook erg Frans. Dit telt mee ook in het cijfer voor beenwerk. In de draf laat deze merrie wel voldoende ruimte zien, maar draaft erg op de voorhand. Zou ook het achterbeen toch sneller onder de massa moeten zetten. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Voor een hogere primering moet de bewegingsafloop in stap correcter en moet hij meer kracht in stap en draf laten zien. The result of number 16, height at width is 168. Very long-lined mare with a nice vertical neck, with also a long neck, with a long forelegs, a good top line, sufficient length in the croup. She's a little bit straight in her hind leg. The legs are very clean. The walk is short. She must show more regularity in the walk. Also in the forelegs, she's very much toeing out. In the trot, she has sufficient length in her strides, but she must show more more uphill trot, and she must show more bending in her hocks. Today we accept this mare in the stud book without a premium.
de uitslag van nummer 17. Mary heeft een schofthoogte van 1,63 meter. Is een 12-jarige Mary die voldoende rasuitstraling heeft. Een Mary met een verticale hals, ook met een lange hals. In de bovenlijn zouden we graag toch de rug nog iets gesloten willen zien. Mary met voldoende lengte in het kruis, het wel iets hellend is. Het beenwerk is voor zijn leeftijd voldoende droog. Is wel iets week gekoot in het voorbeen. Maar is verder van goede kwaliteit. Mary die stapt ruim met een goede takt. Is in de bewegingsafloop voor toch iets toontredend. Mary is in draf ook voldoende ruim. Maar zou iets meer, ook met voldoende buiging in het achterbeen, zou iets meer oprichting in draf kunnen tonen. Deze Mary krijgt vandaag een derde premie. The result of number 17, height and width is 163. It's the first studbook mare for upgrading. She's 12 years old. Mare with a good racial type, vertical long neck. Can be a little bit stronger in her back. She's has a sufficient long croup. Is a little bit sloping. The legwork is clean and with good quality. She's a little weak in the pastern in her forelegs. The walk is with sufficient long strides, also regular. In her forelegs, she's a little bit towing in. In the trot, she has sufficient long strides, also with sufficient bending in her hocks, but she can trot a little more uphill. Today, this mare gets a second, third premium.
De uitslag van nummer 18. Het is een vierjarige stamboekmerrie met een schofthoogte van 1,69 meter. Een grote ramige merrie die voldoende rasuitstraling heeft. Zou iets lichter in zijn hoofd halsaansluiting kunnen zijn. Heeft een hals met voldoende lengte, ook voldoende verticaal gesteld. Is goed gesloten in de bovenlijn. De kruis heeft voldoende lengte, maar zou iets minder hellend kunnen zijn. Het beenwerk heeft royale hoeven, maar vooral de kwaliteit van de linkersprong is op dit moment onvoldoende. In de stap toont hij geen takt, is hij onregelmatig. In de draf heeft hij voldoende ruimte, ook voldoende buiging in het achterbeen. Zo iets meer oprichting laten zien. Maar vanwege de kwaliteit van het beenwerk en de onregelmatigheid in de stap kunnen we deze merrie vandaag niet primeren. The result of number 18, 4-year-old studbookmare, height at withers is 169. A long-lined mare with a good racial type, a little bit heavy in the head-neck connection, has a long neck, good vertical neck. The top line is sufficient. She has a sufficient length in her croup, but the croup is sloping. She has good hooves, but the quality of the legwork is at this moment insufficient. In the walk, she shows an irregular walk. In the trot, she has sufficient power and sufficient bending in the hock, but she can trot more uphill. And because of the quality of the legwork, and the irregularity in the walk, we cannot give her a premium.
Nummer 19 is een vierjarige merrie van 1,69 meter. Een iets vroegrijpe merrie die ook wat klassiek aandoet. Heeft, zou iets meer lengte in de hals kunnen hebben. Heeft wel een voldoende verticaal gestelde hals. Is iets stijl in de schouder met een voldoende bovenlijn. Ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Heeft royale hoeven. Is wel iets gehoekt in het achterbeen. De merrie die, die laat in draf een voldoende ruimte zien. Maar draaft daarbij wel, zou iets opwaartser kunnen draven. Zou ook het achterbeen iets directer onder de massa kunnen zetten. Merrie waardeert zich in stap wel, wel weer op. Heeft een ruime stap met voldoende activiteit. Zet ook het voorbeen ruim weg. En laat in stap ook lichaamsgebruik zien. Deze merrie krijgt vandaag een derde premie. The result of number 19, 4-year-old stud bookmare, height at withers is 169. Mare with a sufficient racial type can have a little bit more length in her neck. She has a steep shoulder, a good upper line. Quality of the legs is sufficient. She has good hoofs. She's a little sickle hocked in her hind leg. In the trot, she can she has long enough strides, but she can show a more uphill trot with and bring her hind leg more under the body. The walk of this mare is good, is active, is regular, and shows a good use of her top line. And because of the good walk, this mare gets a third premium.
De uitslagen van nummer 20 is de eerste veulenboekhengst. Een hengst met een schofthoogte van 1,66 meter. Een hengst die iets vroegrijp, ook iets klassiek aandoet. Iets edeler in zijn hoofd uitstraling kan. Wel een hengst met heel veel front. Zou in zijn voorbeenlengte iets langer kunnen. Een hengst met een voldoende gesloten bovenlijn is wel wat hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In de draf laat deze hengst een goede draf zien met heel veel buiging in het achterbeen. Ook met een goed krachtig achterbeen en een voldoende balans ook in de draf. De stap daarentegen die is kort, mist zo nu en dan ook takt. En vanwege deze korte stap, die zo nu en dan de takt mist, kunnen we deze hengst vandaag geen ster maken. The result of number 20, the first full book stallion, height at withers is 166. A stallion with a good racial type, vertical neck. Can be a little bit more longer in his forelegs. His top line is sufficient. The croup is sloping. Legwork is sufficient of quality. The trot he shows a very good trot with a good powerful hind leg with a lot of bending in the hock and a sufficient balance. In the walk, this stallion is very short and can show more regularity in the walk, and because of the short walk, we cannot make him star today.
Het laatste paard van deze keuring is nummer 21, een driejarige hengst met een schofthoogte van 1,64 meter. Een hele jeugdige paard, ook een moderne paard met veel rasuitstraling, edel in het hoofd. Heeft ook veel behang, mooie lange hals, paard met veel front, ook een goede voorbeenlengte. Is voldoende in zijn bovenlijn. Beenwerk is van goede kwaliteit. Is voor iets onderstandig en in het achterbeen iets gehoekt. Hengst heeft royale hoeven, is droog in het beenwerk. In de stap zou deze hengst toch iets een langere pas moeten laten zien. Ook iets sterker doortreden in het achterbeen. In draf waardeert deze hengst zich wel weer op, maakt veel houding, loopt ook met een ruime pas, zet het voorbeen goed weg, heeft voldoende buiging in het achterbeen, ook een goede souplesse in het lijf. Mede door de goede draf, de goede rasuitstraling, wordt deze hengst vandaag ster. Nummer 21 is het laatste paard van deze keuring. We willen de familie Sipma bedanken voor hun gastvrijheid hier. We hebben op een plezierige manier kunnen keuren. Hoewel het weer wel een beetje beter had mee kunnen werken. Wij gaan nu zometeen naar de tweede locatie van deze dag. En dat is bij Albert Lux in Diever. En we hopen u daar ook weer te zien.